Yes, what up guys, het is je boy QC en hier zijn we weer, man. Dure dingen, vandaag ben ik hier en we gaan mee met een optreden. Maar ik ben natuurlijk niet alleen gekomen. How you doing? Fuck off, bro. Lekker, bro. Ja, tof dat je er bent, man. Weet je wat we gaan doen? No, man. Ik hoor iets met wapens. Pas op. Oh. Champagne en schieten. Kunnen we het een soort van spray noemen? Ja man, we gaan champagne spuiten vandaag met wapens. Oh, en dat kan ik natuurlijk met één iemand doen en dat is Mr. Ik spray op je bits. Ik ben er ready voor. Ja, toch? Let's go. Goedendag. Quentin. Morgen vol. Jason. Morgen vol. Aangenaam. Okay, je ziet er een beetje uit als mijn tourmanager, man. Kijk. Die is ook zo glad, man. Knappe jongen dan. Hè? Dat zijn jouw woorden, man. Bro. Jij hebt iets voor ons. Ja, klopt. Ik ben leverancier van de Champagne Guns. Oh, dit gaat ook, bro. Weet je hoe mooi het er gewoon uitziet? Deze flessen. Waar komt het idee vandaan? Die komen vandaan van de Tommy Gun. Iedereen kent ze dus ook van Al Capone. Ja, een maffia wapen. Je kan er eigenlijk twee manieren mee omgaan. De een is de champagne service. Dan heb je zeg maar een mondstuk op een uniek feest. En dan kun je gewoon zo van champagne schenken. Ik zeg je eerder. Ik vond er eigenlijk van dat hij best wel lekker was, man. Maar dan hebben we nog een andere optie. Die lijkt me leuker. Ja, dat is de champagne shower. Oh. Tot die met partyweapon kun je spuiten in het publiek. 6 tot 7 meter ver. Mag ik hem even vasthouden? Ja. En deze wapens, hoe duur kosten deze wapens? Ja. Zo'n exemplaar die je nu in je handen hebt, kost ongeveer €500. €500? Ja, man. Zo, dat is wel gek, man. 5 barkjes voor een gun die niet eens echt is, man. Weet toch, je kan ook wel guns kopen voor €500. Die zijn gebruikt. Maar hey, dat zijn andere soort wapens. Krijg je daar een fles bij? Nee, helaas. Zo, ik krijg niet eens een fles erbij, man, bro. Die had ik wel verwacht, man. Maar zijn er dus echt mensen die dit kopen? Zeker weten, zeker weten. Ik denk erbij aan artiesten, mensen uit het zakenleven. Okay. Of profvoetballers. Gregory Nelson heeft hem cadeau gedaan aan Jermaine Lenz. Oké. Okay. Ja, man, dat is echt nice. Look at my car. Maar eerlijk man, €500. Ja. Dat is wel een gekke prijs, man. Dus dit zijn dure dingen. Klopt. Dit zijn hele dure dingen. Bij passend inderdaad, ja. Sinds dure dingen krijg ik allemaal dingen te testen die ik normaal niet zou testen of zou kunnen kopen, denk ik. Was genoeg gepraat. We gaan de gangers meenemen. We gaan ze optreden, dus. Pah, ik zie jullie zo. Kas, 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 kas. Ik moet uit beeld lopen, man. Ah, shit, nu heb ik het gezegd. De ding, man! Shit! Bro, wat is er op? Ja. Wow. Hoe vond je dit? Bro! Kunnen we nog een keer? Ik vond het tof, hè? Nog een keer, bro! Maar jij ging maar aardig los, man, bro! Bro! Toen ik hem vast had, ik voelde me één, man. Dat is wel gek, dus al in je clip, bro! Zo je hating nou? Nou, nee, zo bedoel ik het niet, bro. Nee, tuurlijk niet. Die vind ik ook mooi. Die roze en die blauwe en die paarse, die vind ik ook mooi. Ik vond het hartstikke leuk om te doen. Ik hoop dat jullie het ook leuk vonden. En als jullie het leuk vinden, vergeet dan niet te liken, te subscriben. Ik was vandaag met Jason Trail. Spurs gaat naar de 100k toe. Check jullie de volgende keer, man.